Dit is PNN Vandaag met vandaag. Budget voor kindcentrum Bezel goedgekeurd. De plannen kunnen van start. Iedere maand die we eraf kunnen snoepen, daar zullen we ook voor streven. Want wij vinden echt dat de kern Bezel op korte termijn zo'n mooie voorziening verdient als het Integraal Kindcentrum. Woningen in Reuver opgeleverd. En het belang van klei voor onze regio. Dit is PNN Vandaag van dinsdag 9 juli. Goedenavond. In een raadsvergadering vol reuring werd vorige week het budget goedgekeurd voor de nieuwbouw van onder meer basisschool Het Spik en een gymzaal in Bezel. Een kleine 11 miljoen euro werd ervoor uitgetrokken en dat was naar mening van een aantal raadsleden veel te gortig. Dat leverde felle discussies op. Maar nu er groen licht is, kunnen de partijen aan de slag. Een nieuwe fase voor de ontwikkeling van het Integraal Kindcentrum in Bezel. Er is deze week door de gemeenteraad de besluit genomen over het krediet van het IKC. Het wordt een locatie waar verschillende doelgroepen een plek krijgen. Plannen zijn er om hier op het sportpark de Solberg een integraal kindcentrum te gaan ontwikkelen. Een integraal kindcentrum waar het basisonderwijs een plek gaat krijgen, maar ook kinderopvang en ouderenopvang. En een beweegvoorziening in de zin van een gymzaal. En die faciliteiten die worden allemaal samengebracht in één gebouw, een integraal kindcentrum voor de kern Bezel. Dat doen wij hier op het sportpark de Solberg. En dat doen we uiteraard ook in relatie met bijvoorbeeld Rook en Bieslo, die gastheer en gastvrouw zijn van dit sportpark. Maar ook met Stichting Binnensportbeheer Bezel, die voor ons bijvoorbeeld ook de exploitatie van de gymzalen doen tot op heden. Naast basisonderwijs is er in het IKC ook ruimte voor de kinderopvang en de dagopvang voor de ouderen. Nou ja, we hebben hier een prachtige, mooie ontwikkeling in Bezel. Zoals jullie wel weten is de basisschool sterk verouderd. Dus ook toe aan een flinke nieuwe opknapbeurt. Besluit genomen voor een nieuwbouw. En dat is ook meteen een kans om dan een aantal voorzieningen bij elkaar te brengen. En zo brengen we basisonderwijs, kinderopvang en de ouderen bij elkaar. En kunnen we eigenlijk voor de kinderen nog mooiere dingen doen door samen te gaan werken. We kunnen gaan werken met één doorgaande ontwikkellijn van 0 tot 12 jaar. We willen gaan werken vanuit één team met professionals van onderwijs en opvang. We willen gaan werken met één loket voor ouders. We willen gaan werken met één pedagogische visie, zodat voor kinderen ook veel duidelijkheid ontstaat. En dat allemaal ook nog in verbinding met de ouderen, waardoor we veel ontmoeting voor jong en oud kunnen creëren. Het is nogal belangrijk, omdat we nu op dit moment zitten wij in Bezel op 3 locaties verdeeld. We zitten met de baby's zitten wij in de oude pastorie, met de peuters zitten wij in de school en met de BSO zitten we bij Jong Nederland. Dus als we dadelijk de 3 groepen samen kunnen brengen in één locatie, het nieuwe IKC, dan is dat op zich zeker een voordeel. Daarnaast kunnen we dan veel beter samenwerken met de school, inhoudelijk samenwerken. Met name bij de peuters die natuurlijk voor de overgang naar groep 1 zitten op de school. Maar ook voor de BSO die met de ouderen samen allerlei leuke dingen kunnen doen. Nou, heel belangrijk is het eigenlijk vooral voor de gezinnen in de gemeente Bezel. Die moeten nu naar 3 locaties met de kinderen vaak. Hè. De dagopvang zit in de pastorie en BSO hebben we ook op 2 locaties. Straks is er 1 loket. Voor ouders kunnen zich aanmelden en ze blijven gedurende de hele loop van 0 tot 12 jaar in het integrale kindcentrum. Waar professionals uit het onderwijs samenwerken met professionals uit de kinderopvang. En we maken een gezamenlijk aanbod. Ja, en dat wordt echt iets heel unieks. Dat wordt echt anders dan bij andere scholen. En in die ontwikkelingen zijn we nu volop bezig met de teams. De ouderenvereniging heeft nu een plek in basisschool Het Spik. Dit zorgt voor veel contact tussen jong en oud. Zij verhuizen straks ook mee naar het IKC. Nou, in feite krijg je wat je heel vroeger had, dat de oma of opa nog steeds in huis woonde en de kleinkinderen ook had en daar ook op afpaste, terwijl de ouders dan vrije hand hadden om wat andere dingen te doen. En eigenlijk leert oud jong iets en tegelijkertijd geeft jong vreugde aan de ouderen. Niks mis mee. Nee, dat is een prachtig concept en dat wordt nu natuurlijk, omdat ook de kinderopvang, de allerkleinste, nog erbij gevoegd gaan worden, geeft dat eigenlijk nog meer inhoud. Want vooral de wat minder jonge mensen, zo laat ik het maar noemen, die wordt hartstikke vrolijk van hoe kleiner ze zijn. De architect gaat aan de slag met het maken van een ontwerp. De gemeente is al in gesprek gegaan met omwonenden over de plannen.
Wij hebben de omwonenden inmiddels op 1 omwonendenavond gesproken. Daar hebben we het destijds vooral gehad over zaken die zich rondom het Integraal Kindcentrum af gaan spelen. Dus denk aan verkeer, denk aan parkeren en denk ook aan de inrichting van de openbare ruimte. Daar hebben we zaken opgehaald. Dat was ook echt de bedoeling van die eerste bijeenkomst. Waar zien omwonenden kansen? Waar zien ze wellicht ook uitdagingen? Die hebben we ingenomen. Dat is ook iets wat we als opdracht weer meegeven aan de architect en het ontwerpteam wat daarmee aan de slag gaat. En we zullen zo gaandeweg het schetsontwerp en het definitieve ontwerp nog een aantal keer met de omwonenden spreken om ook te toetsen, hoe zien jullie de oplossingen die voor bepaalde uitdagingen zijn geformuleerd? Maar we moeten wel even geduld hebben, hè? Het duurt nog even. Ja, maar dat is met dit soort processen, heb ik begrepen. Dus we moeten nog een paar jaartjes geduld hebben. Maar juli 2027 is de planning volgens mij dat het dan toch echt moet staan. Dus per ingang van schooljaar 27/28 dat de kindjes, de ouderen hier gebruik kunnen gaan maken van het Integraal Kindcentrum in Bezel. En zoals gezegd, mij kan het niet snel genoeg gaan. Dus iedere maand die we eraf kunnen snoepen, daar zullen we ook voor streven. Want wij vinden echt dat de kern Bezel op korte termijn zo'n mooie voorziening verdient als het Integraal Kindcentrum. Aan het Kloosterhof in Reuver is de oplevering gevierd van 2 nieuwbouwprojecten in de gemeente Bezel. Tijdens de opening dinsdag werd ook de naam van het appartementencomplex onthuld. Busvesten. Het spiksplinternieuwe appartementencomplex met 27 appartementen maakt onderdeel uit van de 2 recente nieuwbouwprojecten in de gemeente Bezel. Naast de appartementen werden er op de plek van het oude Broekhin College in Reuver ook 8 woningen gebouwd. Dinsdag werd de oplevering van de 2 projecten gevierd. Voor Woonwens is het een debuut in de gemeente Bezel. En als je dan ziet hoeveel belangstelling voor ons debuut is en ook het resultaat, daar ben ik daar toch wel erg trots op. Ja, waar komt die belangstelling door? Nou ja, dat komt door contacten die je hebt en dan op een gegeven moment de vraag vanuit Bezel van, zouden jullie mee willen doen in een tender? Om te kijken van, of we woningen kunnen bouwen. Nou, we zijn een woningcorporatie die eigenlijk in Venlo bouwt, maar ook al in Belveld. Nou, Belveld en Bezel, dat ligt toch redelijk dicht bij elkaar. Dan is de stap naar Bezel maar heel klein. En hier konden we echt op een heel mooi gebied, op 2 hele mooie gebieden, een mooi project bouwen. Super blij mee. Kijk, zij hebben 65 woningen toegevoegd op het woningaanbod in onze gemeente. En ja, wij zien gewoon dat de behoefte ontzettend groot is. Hè. We zien dat we veel behoefte hebben aan woningen in allerlei segmenten, huur, koop en alles daartussenin. En dan is 65 voor een gemeente Bezel een heel mooi aantal om toe te voegen. Maar we realiseren ons ook dat we er nog lang niet zijn. Hè. Dus we hebben de woningcorporaties in onze gemeente, Nestor, Woonwens, maar ook alle projectontwikkelaars hard nodig om ook in die toekomst voldoende projecten voor de gemeente Bezel van touw te krijgen. Zodat we ook ervoor zorgen dat iedereen die in onze gemeente woont ook op een passende manier kan wonen. En wellicht ook een aantal mensen van buiten onze gemeente die graag in onze gemeente willen wonen. Denk bijvoorbeeld aan jongeren die zijn wezen studeren, dat die hier ook weer een fijn plekje kunnen vinden. Woonwens had volgens de gemeente het beste plan dat aansluit bij de woonbehoeften. De woningcorporatie deed een inventarisatie onder inwoners en deed tegelijkertijd ook aan verwachtingsmanagement. Samenwerken was daarbij erg belangrijk. Nou, dat is dat je van tevoren goed met elkaar bespreekt van wat de verwachtingen zijn. En dat je ook goed inspeelt op de verwachtingen die er leven. En we hebben eigenlijk gewoon heel simpel interviewtjes op straat gehouden. Met mensen in Bezel van Goor en Reuver. Wat verwachten jullie eigenlijk van ons? En dat hebben we in onze tender verwerkt. En natuurlijk ook de samenwerking met de gemeente. En vervolgens ga je met de aannemer verder. En dan geef je ook aan van wat vindt men hier belangrijk. En houd daar rekening mee als je gaat bouwen. Nou ja, wat er bijvoorbeeld uit is gekomen is de behoefte aan levensloopbestendige woningen. Woningen in het sociale huursegment. Maar ook de woningen voor mensen die wel willen huren. Maar niet direct in aanmerking komen voor de sociale huurtoeslag. Nou ja, ook die woningen die zijn toegevoegd met de komst van Woonwens. Ja, en dat is wel heel erg mooi dat je daardoor verschillende doelgroepen ook in deze plannen aan kan spreken. En dat zorgt ook voor een heel gemêleerd gezelschap. Want als je hier rondkijkt bij de opening vandaag, dan zie je jonge gezinnen die in eensgezinswoningen terecht zijn gekomen. Maar je ziet hier ook wat ouderen die de levensloopbestendige woningen gaan bewonen. En alles staat tussenin. Dus dat zorgt ook wel voor een hele leuke dynamiek zo in die wijken. Ja, en qua samenhorigheid groeit dat al zo te zien, hè? Ja,
Ja, dit is een prachtige bijeenkomst hoor. Ik vind het echt heel erg tof. Het is een openingsfeest. Hè. Er is natuurlijk een formeel net de naam onthuld. Maar wat belangrijker is nog, is dat dit ook een mooi moment is voor buurtgenoten om elkaar te leren kennen. Om elkaar te zien en te weten wie ze zijn. En volgens mij is dat iets wat ultiem als gemeente natuurlijk een warm hart toedragen. Want we zien gewoon dat het zo fijn is als je een goede buur hebt waar je af en toe op terug mag vallen. Dus dan zijn deze feestjes daar de perfecte gelegenheid voor. Ja. Zit er meer woonwens in gemeente Bezel in het Verschiet? In het Verschiet zeker. Dit is ons debuut en ik hoop dat dit naar meer smaakt. En dan naar klei. Want waar de een het ziet om mee te spelen, is het voor de ander heel belangrijk. En zelfs meer dan dat. Zo belangrijk dat het centraal stond tijdens een netwerkdag. Meer dan 110 makers uit heel Limburg ontmoeten elkaar bij de Greswaren in Reuver rondom het thema klei. Naast tal van actieve keramische kunstenaars en ateliers zijn er in de regio ook restanten van oude kleifabrieken en pottenbakkerijen. De wethouders van Gennep, Bezel en Venlo streven daarom om meer erkenning te krijgen voor de waarde van klei voor de regio. Kijk eens rondom je heen en verwonder je over het feit dat er nergens geen klei is. We zijn nu bezig met milieu. We stappen nu af van de kartonnen bekers. Elk bedrijf moet weer gewoon mokken hebben, moet porseleinen spullen hebben. Als we naar het toilet gaan, zitten we op keramiek, althans kunststof, maar overal is gewoon nog keramiek. Overal wordt het materiaal gebruikt, omdat het is goedkoop, het is duurzaam en het is mooi. En het gaat heel lang mee. Dus we zien overal klei. Kijk, je ziet dat kinderen, als ze jong zijn, komen ze in aanraking met klei. En vaak gaan ze dan dingen maken die dan meteen kapot gaan. Dus eigenlijk soort klei voor kinderen is al soms eigenlijk vrij teleurstellend. Van allemaal dingen die kapot gaan als gebakken worden. Dus kinderen leren eigenlijk met de traditionele manieren, zoals ik opgegroeid ben, dat klei eigenlijk gewoon helemaal niet leuk is, want het mislukt voortdurend. Maar als je op een gegeven moment echt gaat ontdekken wat klei, en als je het goed gebruikt, als je goede instructie krijgt en goede materialen en goede overtechnieken, als je het allemaal heel goed doet, dan zie je dat je met klei kunt toveren. En dat je met een draaischijf een potje kunt maken. En dat je dus, het is eigenlijk een sprookje. Je kunt je hele wereld kun je zelf vormgeven met klei. Het is een materiaal wat heel goedkoop is. Wat te decoreren valt, of niet, dat is ook mooi. Maar je kunt er hele prachtige dingen mee maken. En als je dan gaat kijken naar de voorbeelden van kunstenaars die ermee werken, die toveren. Dus het is een prachtig materiaal om dingen te maken zonder dat je veel geld kwijt bent. Bij de netwerkdag was ook de zelfbenoemde minister van Keramische Zaken aanwezig. Ze gingen met elkaar in gesprek over vragen wat klei voor hen betekent. De gemeente gaat nu aan de slag om een vervolgtraject uit te stippelen. Dat was het nieuws voor vandaag. Het laatste nieuws lees je op onze site en in de PNN-app. Gratis te downloaden. Een fijne avond.